Hallo, welkom bij deze nieuwe video. Vandaag gaan we weer Method pack opening doen. Ik heb 8 packs voor eentje. En we gaan weer helemaal van onder vandaan beginnen. Nu meteen. Maar wel een goede kaart. Walkout tweede pack al. Brazilië. Parijs. Neymar. 90 rating. Neymar. En mijn picks. Deze keer gaan we niet doen. Wat mij zeggen, deze hebben we al. Ja, weer een walkout. Welke nu? India. Nee, oh, deze. Bria. Behella. Goeie speler. Oh, we sluiten helaas niet af met een walkout. Gaan we nu een klein packje openen. Een klein packje. Kunnen we een recard. Even een special pack. Niks. Wel weer een nieuw kaartje. Op een special pack. Yes. Special. Icon. Als we een 98 Cruijff pakken. Nee, een 98. Kan net zo goed 98 Pelé zijn. Als je die in je packs hebt, dan ben je blij. Ja, nog een icon. Brazilië. Lipmanen. Ja, lipmanen. Een beetje spijtig. 285 plus. 2 pakjes daarvan. Een icon. Mooi. Portugal. Deze weet ik niet. Oh, Rio Costa. Niet in een goede. Ja, weer een walkoutje. Een icon. Weer niet goed. Ja, Schmeichel. Rainbow pack. Dat bijna een walkoutje. 6 dubbele special pack. Je kan hier een special uitpakken. Moet je mazzel hebben. Die mazzel hebben we nu even niet. Nee. Nog steeds niet. Eindelijk, laatste pack krijgen we toch een special. Een serie. En ja, deze kan ik niet. Hoi, Koroba. Triple special packs. Wow, welke is de special? Oh, deze kaartjes. Leuk. Deze ken ik alweer niet. Deze ken echt niet. En nu 8 van deze packs. Kom op, zijn er nog 7? Ja. 100% random pack. Een icon. Frans. Welke? Ja. En niet een hele goede icon. 2 icons had ik, niet 2 goede. Weer een icon. Krijgen we dezelfde? Nee. Hey, Ferreira. Koop voor heel veel coins.
Ja, weer. Nu doen we mazzel. Welke is het? Oh, deze guy. Ja, nog een icon. Mooi. Nee, ja, een icon. Poeskas. Ah. Oh, nog steeds 92. Ik wil liever ze 94. Een icon nog een keer, ja. Welke is het? Voor mij hebben we deze al. Nee, Modern. Nee, deze hebben we nog niet. Ja, weer een icon, ja. Weer deze kaartjes. CM. Frank Lampert. Sluiten we letterlijk hiermee af, ja. Ja, maar nu kan ik mijn team verbeteren, hoop ik. Omdat ik een... Ja, Poeskas 94 aanval. Oh. Wow. 193. Kan ik hem chef zaden? Nee. Zelfcollectie nog steeds niet. Brons ook niet. Panty shootout. Ben ik nog steeds blij dat we dat niet hadden. Ja. 190 draf hebben we nog, ook nog niet. Mijn club op Budding. Oké. We gaan voor dit. Gaan we voor deze opstelling. Thiago. Ja, Thiago. Ja, ik kan even veel voor een betere versiekaartje vooraan. Maar alsnog deze versie is heel leuk. Ja. Wat jullie horen op de achtergrond is regen. Ja, mooi. Weer een leuk icon. Kijk, we proberen deze te vertooien. Lukt me steeds maar niet. Kijk of een betere... niet beter dan de 81. Ja, deze. Laat me... Nee, maar 90 weten. Ja, gaan we voor. Een hele hoge rating. Een aanvaller, zie je? Nee, dan gaan we de Rashford. Kijk wat hier. Royce. Ja, deze guy. Gaan we voor Pogba. Steeds niet een betere. Ja, wel beter dan die guy. Oh, wat je ook nieuw hebt is mijn tokens heb 0. Maar deze kan ik wel makkelijk kopen. Gewoon alle deze icons. Heb ik gewoon de coins voor. Maar wat ik ook mee bezig ben, om te gaan traden op Cam. Dus gaan we dat even proberen. Tot later. Nee. Dan gaan we kijken of het lukt. Tot zo, vast lukt.